Welkom bij Business Dilemma's met Johnny Smets. Tijdens deze talkshow van Inetum laten we de grenzen tussen klant, medewerker en technologie vervagen. Vandaag een belangrijke vraag. Hoe kan je duurzaamheid inzetten om relevant te blijven voor je klanten en je medewerkers empoweren? Antwoorden krijg je van niemand minder dan Johnny Smets. Johnny werkt al sinds 2004 bij Inetum en staat sinds 2020 aan het hoofd van de organisatie. Heel benieuwd wat zijn visie is over duurzaamheid. Dilemma's, ze horen bij het leven. Soms staat het licht op oranje. Ga je dan in volle vaart vooruit of trap je toch op de rem? Of is het altijd wel zo zwart-wit? Stap mee binnen in de dilemma-zone, waar Johnny Smets deze keer de richting kiest. Johnny, heel hartelijk welkom. Ja, voor ik het eerste dilemma ga voorleggen, eerst en vooral, we gaan het over duurzaamheid hebben. Maar wat betekent duurzaamheid voor jou? Ja, voor mij is duurzaamheid toch wel een heel breed begrip. Hè. Soms wordt duurzaamheid gekoppeld aan vermindering van de CO2-uitstoot. Maar ik denk dat we duurzaamheid veel breder moeten bekijken. Het is niet alleen het klimaat, verminderen van de CO2, maar ook hoe gaan wij om met de resources die we op deze planeet hebben. Maar ook hoe gaan we om met, hoe maken we ons bedrijf duurzaam, zodanig dat het binnen 10, 20, 30 jaar nog relevant is. En ook naar onze medewerkers natuurlijk ook. Daar moeten we denk ik een veel meer duurzaam beleid voeren, zodat ook zij jarenlang in onze organisaties te werk kunnen gesteld worden. Okay. Dus voor mij is duurzaamheid niet alleen CO2-uitstoot verminderen, maar toch wel een veel breder en ruimer begrip dan alleen maar dat. Dank je wel daarvoor, Johnny. Ik pak het eerste dilemma hierbij. Okay. Hier gaan we. Impact op het vlak van duurzaamheid. Wordt dat volgens jou voornamelijk gecreëerd door organisaties of door individuen? Ja. Dat is al een eerste goede dilemma om mee te starten eigenlijk. Ik denk dat vandaag wij als organisaties en CEO's en de overheid dat we een belangrijke rol hebben om daar een trekkersrol in te spelen. Hè. Dat we daar echt de vlag vooruit moeten zetten en zeggen van oké, wij willen werken aan die duurzaamheid. Ik denk dat dat superbelangrijk is. Dus kies je dan voor de organisatie? Ja, ik kom er straks misschien nog wel eens op terug, hè, want dilemma's vind ik iets moeilijk in mijn denken. Hè. Komen we daar straks misschien later op terug. Maar ik denk wel dat we als organisaties het voorbeeld moeten geven en toch die eerste stap moeten zetten. Ik denk ook dat veel van de vraagstukken die we nu proberen op te lossen ook door de organisaties zelf zijn gecreëerd en door de economische groei die we continu hebben nagestreefd. We hebben daar een zekere verantwoordelijkheid in. Ik denk dat organisaties, maar ook beleid, nu ook zijn verantwoordelijkheid moet nemen om daar een voortrekkersrol in te nemen. En dus ik kies zeker voor organisaties. Langs de andere kant denk ik ook wel dat individuen, ik, jij, iedereen eigenlijk daar ook een zekere verantwoordelijkheid in heeft om duurzamer om te gaan met alles wat we vandaag doen. En dus ook stil te staan over welke paradigma's in ons eigen hoofd zitten, die eigenlijk ervoor zorgen dat bedrijven niet op een duurzame manier omgaan met het gebeuren. Ja. Ik pik even in op die organisaties, want je had het erover dat duurzaamheid meer is dan alleen op het vlak van die planeet. Focussen organisaties volgens jou vandaag te veel op duurzaamheid, net op het vlak van de planeet? Ja, ik denk dat er vandaag heel veel fuss wordt gedaan rond de CO2-uitstoot en de klimaat en de opwarming. Ik denk dat we het allemaal voelen, ook de waterschaarste die we vandaag zien. En dus doordat dat veel in het nieuws komt, zie je inderdaad dat bedrijven daar willen op mee inspelen. Ja. Maar de vraag is, maken we daar ook echt het verschil alleen op dat? Volgens mij gaat het nog altijd over een veel bredere context waar dat we ons moeten op inspelen. En de vraag is dan, is het echt vanuit wie dat je bent als bedrijf en wat dat je echt wilt realiseren naar je klanten toe? Of is het gewoon om mee te gaan in een good news feeling, waar we zeggen van iedereen spreekt erover, dus we doen wel iets. En dat vind ik toch wel een wezenlijk verschil, waar dat je toch echt moet stilstaan, elke organisatie denk ik, om te kijken van, komt het echt vanuit wie dat je wilt zijn, welke persoon wil je zijn als organisatie in die samenleving, dan iedereen praat over CO2-vermindering, dus we gaan onze auto's maar wat groener maken. Ik zeg het nu heel extreem, maar daar denk ik dat elk bedrijf wel moet over nadenken. Welke rol spelen in dat globale gebeuren en niet alleen het klimaatgebeuren, omwille van dat iedereen erover spreekt. Je hebt het er net over, je komt in contact met veel organisaties. Ja, klopt. Is het altijd geloofwaardig of merk je ook, dit past niet bij die organisatie?
Ik vind dat een heel moeilijke vraag, omdat ik ben die organisatie zelf niet en ik weet niet wat daar intern speelt. Maar ik denk dat heel veel bedrijven en heel veel bedrijfsleiders zoals mezelf zoekende zijn. En daar ook een weg zullen moeten afleggen om tot die echte, ik kom daar straks misschien later in het gesprek nog wel op terug, maar ook ik heb die weg moeten afleggen. Als ik kijk naar ons bedrijf, waren wij in eerste instantie ook bezig met technologie en technologie te implementeren. En het is nu net in daarover na te denken en te denken wie we echt willen zijn en waar dat we echt willen bijdragen, dat eigenlijk die vraagstukken pas echt naar boven komen en dat we ook veel dieper beginnen te zoeken naar elementen waar dat we kunnen bijdragen dan alleen maar ons dak vol met zonnepanelen leggen, groene wagens doen. Ik denk dat voor vele bedrijfsleiders het een startje is. Ik zou het niet zeggen dat het een bedekking is om gewoon maar mee te doen, maar een start is om daar verder over na te denken. Oké. Wat is de invloed van het inzetten op duurzaamheid voor het empoweren van je werknemers in een organisatie? Ja, dat is ook heel interessant, want we spreken altijd over duurzaamheid, maar ook medewerkers en wij zelf moeten ook duurzaam zijn. We zien vandaag in een situatie waar we heel veel burn-out zien, omdat mensen zich werken om te werken en ook niet echt een purpose hebben. Bij de jongeren is dat ondertussen wel wat veranderd. Ik denk dat wij als bedrijven ook een verantwoordelijkheid hebben om voor medewerkers een klimaat te scheppen waar dat zij ook duurzaam aan hun carrière kunnen werken. En duurzaam bedoel ik ook in leven lang in hetzelfde bedrijf eventueel, als ze dat ook echt wensen. En op welke manier zie je dat dan? Ja, bij ons is dat eigenlijk, hoe dat wij dat implementeren vandaag, is dat wij continu, we hebben heel veel groeitrajecten in verschillende rollen waar dat mensen eigenlijk hun ganse carrière in terecht kunnen. Heel veel trainingsplannen om continu met de nieuwe technologie, we zijn nog altijd wel een technologiebedrijf. Maar om even terug te komen op wat ik daarnet zei, over die maatschappelijke relevantie, zijn wij nu ook aan het nadenken over hoe kunnen we onze medewerkers in die purpose laten gaan. We hebben heel veel klanten, we hebben 1200 klanten ongeveer op de Belgische markt. Die zijn allemaal vandaag bezig met al dan niet maatschappelijke problemen op te lossen. Dus we zijn vandaag aan het kijken hoe dat we, waar dat mensen willen aan meewerken, dat we dan niet kunnen koppelen aan maatschappelijke issues die vandaag bij onze klanten spelen. Ik geef een voorbeeld. We hebben een paar klanten die vooral bezig zijn met asiel en migratie, bijvoorbeeld. Hoe kunnen we mensen die daar willen aan meewerken om die asielstromen en asielzoekers een betere thuis te geven in Vlaanderen of België, hoe kunnen we daarvoor zorgen dat we die twee aan elkaar koppelen, zodat het niet alleen is technologie, maar dat ze zeggen van oké, maar ik draag ook bij aan dat maatschappelijk probleem. En zo probeer ik ook die sustainability te creëren, door niet alleen mensen te laten groeien, genoeg opportuniteiten te geven, maar ook die koppeling te maken met wat vinden zij belangrijk en hoe kunnen zij bijdragen aan. Zijn klanten ook bereid om daar dan meer voor te betalen? Dat denk ik niet, eerlijk gezegd. Maar ik ben ook niet op zoek om... voor mij is dat niet een element dat ik vandaag implementeer om economische groei te realiseren, maar eerder om vanuit die sustainability-gedachte, wat ik daar straks zei, en hoe we daarover nadenken, om onze medewerkers ook langs de ene kant op een gezonde manier verder te laten werken in het bedrijf. Dus ik hoef daar ook niet meer geld voor te krijgen, om het dan maar zo heel plattekjes te zeggen. Je zegt er is een grote verantwoordelijkheid weggelegd voor het bedrijf, maar kunnen werknemers zelf ook iets doen? Ik denk dat iedereen vandaag iets kan doen. Het gaat over werknemers. Ik had over het laatst een interessant gesprek. Want uiteindelijk, als je kijkt naar elk individu, ook wij zijn gedreven door die economische groeigedachte. En ik denk dat elke werknemer ook eens moet stilstaan over, oké, werk ik hier alleen om loon te krijgen en dat moet elk jaar meer en meer loon zijn? Of kan ik hier ook werken om andere dingen op te lossen in de maatschappij, waardoor dat ik niet alleen thuis duurzamer ben door minder elektriciteit, maar ook in mijn dagdagelijkse activiteit, mijn dagdagelijkse werk, dat ik daar ook aan bijdragen tot die duurzaamheid en die maatschappelijke relevantie. En ik denk dat heel veel reflectie zal ook moeten gebeuren bij onze werknemers, om daar ook eens een keer bij stil te staan. Ik pak het tweede dilemma erbij, Johnny. De maatschappelijke uitdaging van de klant is ook de verantwoordelijkheid van de organisatie. Of van ons dus. Van jullie, ja. Of de maatschappelijke uitdaging van de klant is enkel hun eigen verantwoordelijkheid. Daar moet ik niet lang over nadenken. Dat is, voor mij is dat heel duidelijk nummer 1. De organisatie. Ja, dus ik denk dat het onze verantwoordelijkheid is, dat wij mede verantwoordelijk zijn om onze klanten hun purpose en waar dat zij ervoor zijn, om daaraan mee te werken. Ik denk niet dat we kunnen kijken vandaag de dag nog van, sorry, maar dat is allemaal uw probleem. Ik denk, en dat is de mindset waar dat wij nu in zitten,
Dat is van oké, hoe kunnen wij met onze purpose en de sterkte, de skills, de sterkte die we in de organisatie hebben, hoe kunnen we die inzetten om de purpose van onze klanten veel beter te dienen. En dan kom ik terug op het vorige punt, en hoe kunnen we die dan aan elkaar koppelen. En ik denk dat elk bedrijf daar toch eens goed moet over nadenken. En wat zijn de strengths, waar ben ik echt goed in en hoe kan ik dat inzetten, niet alleen om economische groei te maken, maar ook hoe kunnen we dat inzetten om die duurzaamheid in de totale maatschappij verder vorm te kunnen geven. Wat is voor jou een voorbeeld van zo'n maatschappelijke uitdaging? We zitten er vandaag allemaal mee. Het watertekort is zo'n maatschappelijke uitdaging, denk ik, vandaag. En er zijn vandaag heel veel waterbedrijven waar dat digitalisering, dus waar dat de kern en de kennis die wij vandaag hebben rond technologie, absoluut een verschilletje kan beginnen te maken om beter te gaan kijken hoe dat waterreservoirs gevuld worden, hoe dat waterstromen lopen, om dat veel beter te managen bijvoorbeeld. Dat bedoel ik met zo'n uitdaging. Als je kijkt naar het energietekort, kun je vandaag technologie inschakelen om energietransitie veel beter te managen. Als je kijkt naar migratiestromen, is zo'n maatschappelijk probleem. Ja, je kan vandaag met technologie perfect beginnen te meten waar dat die migratiestromen er zijn. Maar bijvoorbeeld door technologie, en dat is bijvoorbeeld iets wat wij ook gedaan hebben, kan je ervoor zorgen dat mensen die zich vandaag inburgeren, dat die niet naar 10 loketten moeten, maar dat wij eigenlijk vanuit een centrale plek zorgen dat die huisvesting hebben, dat die Nederlandse taal krijgen, en zo verder enzovoort. Dat zijn voor mij heel veel maatschappelijke uitdagingen, los van het pure klimaatgebeuren. Een bedrijf dat bezig is, dat inzet op sustainability, op duurzaamheid, in hoeverre is dat ook belangrijk om relevant te blijven voor klanten? Ja, super relevant, denk ik. Ik denk dat dat een evolutie is die we zijn ingezet. Ik denk dat we vandaag op een tipping point zijn waar dat alleen economische groei het belangrijkste is. Ik zie dat ook bij heel veel investeerders, waar dat pure winst niet meer het pure belangrijk is, maar dat al die maatschappelijke relevantie toch ook een veel hoger belang hecht. Dus voor mij is dat een no-brainer dat de richting is waar dat we met z'n allen naartoe gaan, omdat we denk ik in die tipping point zitten van ons besef dat het niet zo verder kan. En dan moeten we daarin verder gaan. Ja, je hebt als organisatie ook te maken met partnerships. Wat zijn voor jou duurzame partnerships? Hoe zie je dat? Ja, voor mij zijn duurzame partnerships vooral waar dat we elkaar kunnen versterken. Waar dat we, als een partnership puur en alleen is om economische groei te realiseren en pure winst, dan denk ik dat het geen duurzaam partnership is. Op een gegeven moment stopt dat. Ik denk dat een duurzaam partnership is voor mij, en dat proberen we met heel veel klanten ook wel te bereiken, dat is dat we are in it together, als een huwelijk eigenlijk. En we gebruiken elkaar sterkten en zwakten om elkaar beter te maken. Dat is voor mij een duurzaam partnership. En dat kan zijn met onze klanten, kan ook zijn met technologieleveranciers, dat kan zijn met heel veel spelers in ons ecosysteem. Maar duurzaam, ook daar duurzaamheid is win-win, kijken van hoe kunnen we samen die relatie en wat dat we doen beter maken. We hadden het net al over de geloofwaardigheid binnen een organisatie die met duurzaamheid bezig is. Jullie organisatie doneert bijvoorbeeld afgeschreven computers aan goede doelen, wat het zogenoemde CSR, een onderdeeltje daarvan. Maar is dat volgens jou ook effectief voldoende om geloofwaardig te zijn? Ja, we doen dat niet om geloofwaardig te zijn. We doen dat omdat we denken dat dat het juiste is om te doen. Dat komt eigenlijk puur vanuit het hart. Vanuit het bedrijfshart. Eigenlijk hebben we die mogelijkheid aan onze medewerkers gegeven om te kijken van in jouw buurt, waar ben jij in betrokken, rusthuizen waar dat je ouders zitten, scholen waar dat je kinderen zitten, is daar een nood aan. En dus heel die beweging van het geven van laptops is eigenlijk gewoon vanuit onze werknemers voor een stuk gestart en hebben we gefaciliteerd, we hebben het materiaal, om ook dicht bij onze medewerkers, op plekken waar dat het nodig is. En voor mij is dat geloofwaardig genoeg. Ik hoef dat ook niet in de pers mee te komen, we doen dat wel soms, maar voor mij gaat het over juist dat. Dat is die authenticiteit, dat we dicht bij onze medewerkers, waar is er nood, in hun kennissenkring, in hun familie en hoe kunnen we dat beter ondersteunen. Het woord is gevallen, authentiek zijn en blijven. Ja, absoluut. Goed, ik kom bij het derde en laatste dilemma, Johnny. Technologie inzetten voor duurzaamheid of technologie zelf duurzamer maken? Ik vind dat een moeilijke keuze. Zie je twijfelen? Ja, ik vind dat een moeilijke keuze, maar ik ga toch voor technologie inzetten voor duurzaamheid. Ik denk dat er vandaag heel veel technologieën aanwezig zijn, die echt wel kunnen helpen om al die maatschappelijke problemen op te lossen. Ik heb er straks al een paar aangehaald. En waarom kies ik één? Omdat ik denk dat het relevanter is dan technologie duurzamer maken. Al denk ik ook wel dat we daar nog stappen te zetten hebben. Dus dat is voor mij dilemma nummer 1.
En daarom de keuze. Maar voor mij is het tweede ook minstens niet, is ook niet onbelangrijk. Hè. We zitten ook in een periode waar dat resources vrij beschikbaar waren. Dus ik denk dat we daar ook alle technologieleveranciers, dat zijn wij niet, we implementeren technologie. Maar wij hebben ook heel veel gesprekken met onze technologieleveranciers over hoe dat zij de technologie die zij maken ook duurzamer kunnen maken. Hè. Want je kunt u de vraag stellen, we spreken met z'n allen al over artificial intelligence. Dat heeft gigantisch veel rekenkracht nodig. Rekenkracht betekent computers, computers betekent grondstoffen. En als je dus heel dat denkproces tot op het einde voert, denk ik dat we met z'n allen ook moeten nadenken over hoe kunnen we terug meer code maken die minder rekenkracht nodig heeft, waar we minder PC's nodig hebben enzovoort. Zo kunnen we die technologie duurzamer maken. Ja, ook duurzamer maken. Maar in eerste instantie denk ik dat we veel meer winst kunnen maken door technologie die vandaag voorhanden is op een slimme manier in te zetten om eigenlijk die maatschappelijke problemen voor een stuk toch al op te lossen. Is dat eigenlijk wel zo eenvoudig? Ik geef een voorbeeld. Ik denk aan mijn wasmachine die vroeger veel langer meeging dan vandaag. Ja. Waardoor er natuurlijk ook veel meer productie nodig is. Maar je zou die wasmachines ook veel duurzamer kunnen maken. En je zou er ook technologie kunnen insteken die aangeeft wanneer dat een wasmachine bijna stuk is. Waardoor dat er de reparateur uw filter komt. Ik ga het u even uw filter veel sneller kan herstellen voordat het helemaal kapot is. Dus ik denk echt wel, en ik ben er echt van overtuigd dat vandaag is het economische model om zoveel mogelijk te verkopen. En ervoor te zorgen dat uw wasmachine niet te snel wordt hersteld, heel moeilijk wordt hersteld, zodat ze meer wasmachines kunnen verkopen. Dat is geen duurzame gedachte op termijn. Het vraagt dan ook wel een mindset vanuit het commerciële aspect, vanuit het vanuit bedrijf. De organisaties, ja natuurlijk. Ja. Maar daar zijn ook consumenten ook wel een drijvende kracht natuurlijk. Hè. Want je pakt nu een wasmachine waar dat we verwachten dat we 10, 15, 20 jaar misschien mee... Dat is nog een oude gedachte natuurlijk. Hè. Maar ik zie vandaag in veel consumentgoederen dat we vinden het allemaal oké om elk jaar een nieuwe telefoon, want dan is hij verouderd. En dus we verplichten ook soms door ons eigen gedrag, denk ik, veel van organisaties om continu die vernieuwing te doen. En denk van wat is er mis om 5 jaar met uw gsm te doen? Mm-hmm. Dat is nu een voorbeeld, maar het geeft gewoon aan hoe dat wij soms ook als consument anders moeten denken. Het gaat op dat vlak ook razendsnel en we zitten vandaag met verschillende generaties. Ja, klopt. Die snelheid is er. Hoe zorg je ervoor dat toch iedereen meeblijft? Dat is echt een moeilijk iets. En ook daar vanuit het bedrijf proberen we, vanuit de sustainability, en dat gaan we ook volgend jaar verder versterken. We hebben ook een maatschappelijke rol als bedrijf in die duurzaamheid. En dus hebben we ook intern besproken van oké, we zijn een IT-bedrijf en we helpen onze klanten digitaliseren en digitale oplossingen brengen. Maar het is ook onze verantwoordelijkheid om op termijn die mensen die die technologie gebruiken, om die ook op te leiden. En daar zijn we nu met een paar proefprojecten bezig over hoe kunnen we ook de eindgebruikers van de technologie die we bij onze klanten gebruiken, opleiden. Ouderen die vandaag software gebruiken en andere groepen, hoe kunnen we die helpen om inderdaad die technologie veel beter te gebruiken? Want ik denk dat dat ook wel noodzakelijk is. Absoluut noodzakelijk is. Ja, een vorm ook van blijven leren. Blijven leren en ook daar zit dan weer de duurzaamheid in elk individu. Waar dat we toch allemaal met z'n allen ook moeten stilstaan, dat we zelf ook continu moeten blijven evolueren en dat ook allemaal blijven meepakken. Maar het is geen eenvoudig iets, want het gaat inderdaad gigantisch snel. Dankjewel voor de weg rond duurzaamheid die ik hier met jou heb mogen afleggen. Bedankt voor het interessante gesprek. Je blijft nog even bij ons, Johnny, want straks neem ik je nog mee en gaan we verder duiken in jouw drijfveren en in jouw visie. We zijn aan het einde van onze bestemming en volgens Johnny mag economische groei niet meer de enige doelstelling zijn, maar moet deze hand in hand gaan met duurzaamheid. En daarvoor is een mentaliteitswijziging nodig binnen een organisatie, waarbij de bedrijfsleiders de medewerkers moeten faciliteren, zodat ook zij kunnen bijdragen. Wie geen enkele aflevering wil missen, die kan terecht op onderstaande website. En intussen is Johnny Smets dieper ingegaan op zijn drijfveren en visie. Tot zo!